Bonjour en welkom terug in Parijs. En het is heel spannend, want dit is de grote finale. Dit is de laatste aflevering die we gaan opnemen in Parijs. En dat doen we op een hele speciale plek. Je ziet het niet heel erg goed, maar we zitten... Het lijkt alsof we in de hemel zitten, maar we zitten op een boot. Daar ligt de Notre Dame. Je ziet hem nu niet, maar hij zit er echt. We zitten in de achterkant, daar nog in de Dus ik kan eventjes zo doen. Dus die mensen even de view. De boot is even aan het omdraaien. Oh ja, van ik dacht al. Nou ja, kijk. Daar hebben we zo Parijs. Dus dat? Ja, jongens. We zijn nu... At the time of this recording zijn we, is het zaterdag en zijn we zeker 6 dagen in Parijs. Ja. Morgen gaan we weer richting de Nederlanden. Ja. Hoe vonden jullie dit? Ja, dat wou ik eigenlijk net vragen. Ik vond het wel heel snel gaan. Ja. Ik vond het ook flink snel gaan. Alsof ik gisteren hier naartoe ging. Maar ik vond het ook echt wel hele drukke dagen of zo. Ik merk ook dat ik wel weer toe ben aan een beetje rust. Ja, we hebben vooral chaotische dagen. Want dat zijn wel leuk. Ja. Ook natuurlijk, we zitten met elkaar de hele tijd opgescheept. 24/7, letterlijk. Dus, Maar ja, eigenlijk is de grote hoofdvraag van de hele podcastserie. Dus hoe maken we nou precies van Roermond een wereldstad? ja. Hebben we daar het antwoord op gevonden deze week? We zijn natuurlijk bij een aantal dingen geweest. Er komen ook nog veel shorts uit, er komen ook nog veel dingen uit. Kijk, we hebben het metrosysteem van Parijs gezien, we zijn bij de Notre Dame geweest, we zijn bij de Sacré-Cœur geweest. We zijn eigenlijk bij al het grote van Parijs zijn we wel geweest. Ja. En nou ja, sowieso in de soort van metropool versus stad maken we die vergelijking. Wat heeft Roermond en wat heeft Parijs daarin? Maar wat heeft Roermond nou eigenlijk nog nodig om het toch die wereldstad te gaan maken? Ja. Precies. Ja. Ik vond het wel fijn dat alles super bereikbaar was. Maar ja, dat is niet echt nodig in Roermond, omdat Roermond natuurlijk een stuk kleiner is dan Parijs. Ja, dat is waar. Eigenlijk is het ook niet heel eerlijk om een Parijs met een Roermond te vergelijken. Ja, het is gewoon een stuk kleiner. Ik denk eigenlijk dat gewoon Roermond en Parijs in een eigen waarde moet laten. En te kunnen zeggen, oké, dit is Parijs. Een hele coole, toffe stad, grote metropool, wereldstad kunnen we wel zeggen. Je hebt hier monumenten die hier dagelijks door duizenden bezoekers... Miljoenen bezoekers per jaar. Ja, precies. Maar is dan de betere vraag, moet Roermond wel een wereldstad worden? Want hoe lijkt dat jullie als het continu ik wil terroristen zeggen, maar dat klopt niet. Toeristen zijn. Nou, misschien, we kennen dat al een beetje bij het outlet, maar daar zijn ook altijd Duitsers, Dat is echt Chinezen. afgesloten van. Ja, maar ja, zijn de Roermondenaren blij met het outlet? Dat vind ik ook altijd Ik vind wel iets waar we trots op mogen zijn. Ja? Toch wel? Zo van, oh jij woont in Roermond met de stad van de... Ja, bij mij om de hoek, zeg ik dan. Ja. Nee, ik zeg wel altijd als ik het over Roermond heb, misschien ken je het outlet. Ja, precies. En daar zijn we eigenlijk ook bekend door geworden. Ja, dat klopt. Als je zegt van Roermond, dan zeggen ze, oh ja, een outlet. Ja. Maar willen we daar wel... Ja, misschien is gewoon de betere vraag, willen we eigenlijk wel dat Roermond een wereldstad wordt? Ik weet het niet. Ik vind het nu leuk om hier te zijn in zo'n grote stad. Ja. Het is al is het best wel toegankelijk, je kan overal best wel makkelijk zijn. Je komt ook overal snel, weet je. Ik bedoel, het langste wat we in de metro hebben gezeten is echt 15 minuten of zo. Ja. En dan ben je gewoon... Nee, wel langer. Bijvoorbeeld naar de Eiffeltoren is toch al 20 minuutjes. Ja, maar dat is ook lang lopen, hè? Ja. Voilà, so that was the second Dan loop je 2,5 uur. Il y a le dôme du Panthéon, de Panthéon Dôme, Ja. qui était la Sorbonne. Ik denk dat we gewoon, laten we het zo zeggen, dat Roermond is niet gemaakt voor een wereldstad. Het zijn allebei oude steden.
Ja, en Roermond heeft ook gewoon haar culturele verleden. Een hele rijke geschiedenis. Ja. En ik denk dat dat gewoon meer iets is voor zij die daar echt naar op zoek zijn. Ja. Maar wat zorgt er eigenlijk voor dat zo'n stad als Parijs bijvoorbeeld helemaal ontploft? Dat zo'n megastad wordt en bijvoorbeeld een Roermond bijvoorbeeld niet. Maar is het Dat bijvoorbeeld begint ergens, toch? noem je nu bijvoorbeeld Amsterdam ook een wereldstad? Ik weet niet of Amsterdam een wereldstad is. Dat weet ik ook niet. Het is ook echt een grote stad, maar nee, is niet. Ik vind, Kijk, er wonen 900.000 mensen in Amsterdam. hoeveel? 900.000. Hier is het Nee, Oh, er wonen 2 miljoen mensen in Parijs. ja. Dan vind ik eigenlijk niet Dat dat. vind ik ook niet heel veel meer. Maar dat, ja. Nou ja, wel. Parijs is natuurlijk wel de top van de top. Ja, maar ik vind Amsterdam geen Parijs Wel level. een metropool vind ik. Amsterdam is volgens mij ook technisch gezien geen metropool. Nee. Europese metropolen zijn Londen, nou ja, technisch gezien het Europa, maar ik tel hem toch even mee. Parijs en Berlijn, volgens mij. Volgens mij zijn dat ze. En daarna? Geen idee. Maar ja, wat moeten we dan met Roermond doen om ervoor te zorgen dat er misschien niet juist te veel toeristen komen? Want misschien is dat juist wat Roermond zo mooi houdt. Nou, er zijn ook bijvoorbeeld bedrijven in Roermond die daar juist last van hebben van toeristen. Bijvoorbeeld kapperszaak Vasco. Ja, Die zijn, om zo maar te zeggen, een beetje gevlucht uit het centrum. Ja, dat niet. Dat is Ja. de reden waarom ze weg zijn. ja. Dat is de reden waarom ze naar De weerstand toerisme is de reden waarom die nu op weerstand zit. Die vonden het niet meer leuk. Nee. Want vaak werkt Vasco op afspraken. Dan kwamen gewoon steeds mensen binnenlopen of die even kwamen kijken, want dat is natuurlijk ook een hele coole, prachtige zaak. Dus, nee. En Roermond is daar gewoon niet, eigenlijk kortom de bocht, Roermond heeft die grootte gewoon niet. Je bent binnen 10 minuten van retail in Herten. Nou, dat is geen 10 minuten, maar wel kort. Ja. Een uurtje max. Oké, maar misschien moeten we dan niet kijken met letterlijk naar een metropool, dus de grote... Maar gewoon een grotere stad. Ik zeg sowieso meer winkels. Ja, maar wat verschilt bijvoorbeeld nog meer tussen een metropool en een stad naast de grootte van de stad en de hoeveelheid? Zullen we dat eens opzoeken? Ja. Maar misschien kunnen we beter kijken naar hoe maken we Roermond gewoon een grotere stad. Misschien is een metropool ook omdat het heel cultureel is. En dat kunnen we best wel zeggen van Oh, oké. Metropolen zijn stedelijke gebieden met meer dan 1 miljoen inwoners. Dus Amsterdam is bijna een metropool. Oké. Blijf het onveilig doen, Amsterdam. Hoeveel inwoners heeft Roermond eigenlijk? Ik meen rond 65. rond de 60.000. 60k volgens mij. Dat is Moeten we dan- nog even. Moeten we nog even voortplanten. versus 2 miljoen, hè, besef. Want hier ook bijvoorbeeld, want ik heb het idee, je stapt ergens in superstedelijk gebied hier in Parijs. Wat veel? Mijn tas. Oh, oké. Je stapt ergens in Parijs in de metro en het ziet er super stedelijk uit en allemaal een beetje hetzelfde. En je reist 20 minuten met de metro van een half uur en je stapt uit en het ziet er weer precies hetzelfde uit. Ja, dat is gewoon hemelsbreed allemaal. Ja, dat vind ik ook wel. Parijs is ook. Even groot. Ik vind Parijs ook een hele grijze stad. Het is grijs-geel, weet je wel. Kijk, als je nu kijkt naar alle gebouwen hebben precies dezelfde kleur. Als je kijkt naar die foto die ik gemaakt heb vanuit de Eiffeltoren, is gewoon, je ziet de Arc de Triomphe liggen, Ja. maar voor de rest is er alleen maar grijs omheen, zeg maar. Ja. Klopt. En dat heeft Roermond heeft ook weer gewoon best wel kleur erin, weet je wel.
En echt wijken. Dan moet ik zeggen dat Montmartre wel echt Ja, Montmartre is wel los mijn, staat van... echt- mijn favoriete wijkje tot nu toe hoor. Dat vond ik echt een leuk plekje. Ja. Het heeft wat meer... ik denk het relief wat erin zit. Ja. Ja. En het is een klein, gezellig, cultureel wijkje. We hebben ook in onze serie naast de metropool van de stad Montmartre met Weerstand een beetje vergeleken. Ja. Omdat allebei echt culturele bommen zijn van makers en kunstenaars. Ja. Want wat is eigenlijk nu precies de bedoeling met misschien weet je het, met Weerstand? Want het is nu eigenlijk nog... Weerstand is, wordt gewoon een gigantisch creatief hoofdkwartier. Om het maar even zo te zeggen. Maar er komen ook appartementjes in. Ja, appartementjes en winkels en een theater. Wonen er al mensen? En dan wonen wat mensen anti-kraak. Oké. Anti-kraak inderdaad. En dan gaan ze dus ook echt, voor de mensen die het niet weten, wat zeg ik? Weerstand is was een gigantische, een grote Philips fabriek. Philips terrein. Waar ze weerstandjes maakten. Ja. Technologie dingetjes en zo. En ja, die was niet meer nodig denk ik. En toen heeft het echt jaren leeg gestaan. Tot wanneer dachten we zo van ja, misschien moeten we hier toch maar eens wat mee gaan doen? 2 jaar geleden is Weerstand volgens mij in beweging gezet. Volgens mij heeft iemand het gekocht, toch? Was het zo? Ja, Berend. Okay. Berend heeft sowieso verschillende projectjes in Remond onder zijn hoede genomen. Ook het toenmalige CK-theater. Ja, ondertussen bestaat dat niet meer. Ja. Dit moet er eigenlijk wel aan denken, zo van misschien een stukje ondernemen. Is dat misschien hoe we van Roermond een metropool kunnen maken? Nou ja, wat je met z'n allen gewoon de handen uit de mouwen steken en gewoon dingen gaan doen. Nou, wat je wel ziet is dat Remond een hele creatieve stad is. Kijk, als je gaat kijken naar hoeveel creatieve makers er nou zijn en Ja. ook überhaupt wat deze reis voor ons mogelijk gemaakt heeft, Marktplaats. Marktplaats worden. Dat heb je echt niet op heel veel andere plekken. Nee. En ik denk dat dat heel belangrijk is. Remond is heel goed in het steken van moeite en voor ook geld in haar cultureel en creatief belang. Ja. Kijk, en wat je hier veel ziet, is je ziet hier wel heel veel kunstenaren en je ziet hier wel heel veel muzikanten, maar ik heb nog niet heel veel jonge makers gezien, zoals wij. Ze waren inderdaad vaak allemaal wat oudere mannen rond de 50. Precies. Inderdaad, ja. En eigenlijk proberen wij dus in Roermond een beetje die leeftijdsgrens naar beneden te trekken. Ja, en daar helpt Remond ook gewoon heel goed in mee. Weet je. Ja. Ze staan open, Marktplaats is juist voor jonge makers. En allemaal projecten die ook uit begonnen zijn bij Roermond. Bijvoorbeeld Nieuwe Helden. Precies, ja, Nieuwe Helden komt dan vanuit Amsterdam. Ja? Oh, ik meen echt Ja, dat in Amsterdam is er een soortgelijk idee geweest. Niet helemaal Nieuwe Helden, maar wel zoiets. En die zijn toen naar Remond gekomen om hier echt Nieuwe Helden op te starten. Ja, waarom specifiek Roermond? Omdat toen Bob en Ton hadden toen het idee, we willen zoiets gaan doen. En die hebben hun toen gevraagd, ja dat willen we in Remond gaan doen. Ja. En dat heeft zich nu, dat heeft zich nu toch uitgebreid. Ik bedoel, Nieuwe Helden Weert, Nieuwe Helden Heerlen, Nieuwe Helden Venlo. Dus een beetje in alle grote steden in Limburg inderdaad. Ja. Er zijn nu ook wel echt gewoon veel deelnemers. Dus dat is wel mooi. En als je ook ziet inderdaad hoeveel mensen eraan mee blijven doen. En hoeveel nieuwe mensen er eigenlijk elk seizoen ook zijn. Ja, echt. Maar Vorig seizoen was echt grote groei. Maar ook bijvoorbeeld zonder Nieuwe Helden, dat project, dat cultureel project, hadden wij hier nu niet gezeten. Nee. Want daar hebben we elkaar weer opnieuw Nee, precies. Dus het heeft zo moeten zijn denk ik. Het heeft zo moeten zijn. Dus we hebben ook elkaar ontmoet of herontmoet om zo maar te zeggen. Herontmoet, ja, want we kenden elkaar Eigenlijk natuurlijk kennen we wel. elkaar allemaal al.
Maar zonder Ozaya kende ik... Joël kende mij alleen niet. Ja, daar kwamen we dus laatst kwamen we er laatst achter dat we blijkbaar op dezelfde BSO hebben gezeten. Ja, ik ken hem. Ik ken jou niet. Nee, ik ken jou alleen van je YouTube kanaal. Ja, dat vind ik ook wel een beetje eng. Dat je mij van tevoren kende, maar ik jou niet. Dat vind ik wel... En Ozaya kende ik wel, en heb jij mij ook. Ja, wij kenden elkaar van de jongerenraad. Ja, en wij van Musical. Van Musical. Dus En toen kwam jij opeens met Max binnenlopen bij Nieuwe Helden. En toen ging het mis. Nee. En toen ging het alleen maar 2 seizoenen daarna kwam jij volgens mij. Ik kwam bij wat nu, nee. 1 of 2 seizoenen nadat. Wat nu kwam ik erbij. Ja. Nou, ik kwam gewoon. Ik heb er nog heel lang getwijfeld om mee te doen. En dat vind ik zo cool aan het butterfly effect. Want ik was al laat. En ik heb oprecht nog getwijfeld of moet ik nou naar binnen gaan lopen of zou ik gewoon naar huis gaan. Ik vraag me eigenlijk af wat er dan was gebeurd. Ja. Want ik was echt al een half uur te laat omdat ik nog wat anders daarvoor had. Dus ik dacht ook van zo, ja, dat is een beetje raar als ik zo laat nog binnen kon lopen. Dus ik heb oprecht voor die deur, want ik wist nog dat die opening was toen in de danszaal. Van, moet ik naar binnen lopen of is dit gewoon niet mijn... wordt het niet voor mij? Yes. En ik ben toch maar die deur binnengelopen. 2018 of 2019 was mijn eerste jaar. Mijn eerste show was volgens mij Disney. En waarom ben jij gaan meedoen, Amon? Omdat mijn moeder die vertelde dat iemand van haar werk, een cliënt van haar volgens mij, die deed mee. En ze had beloofd dat we daar naartoe zouden gaan. Nou, toen, dat was een show, ik weet even niet meer hoe die ging, maar Suzanne speelde daar bijvoorbeeld op een melodica en dat soort dingen. En dat deed toen nog een goochelaar mee. Dat was echt super grappig. En, heb je er een snoepje in gedaan? Nee. Er rinkelt iets in. Ja, wel. Er zit wel een snoepje in, hè? Dat was ook zo'n high school. Ja, het was of die daarna. Dat weet ik even niet meer zeker. High school deed je mee? High school heb ik aan mee, dan was het die daarvoor. Die heb ik toen in de AC gezien en daarna heb ik besloten. Was daarna die film? Meedoen. Nee, dat was na Disney volgens mij. Die was echt shit. Die film was toen in corona, weet je, toen was er gewoon eigenlijk geen andere... Nee, met high school deed jij nog mee, maar toen ben ik een keer komen kijken. Weet je nog? Ja, high school deed ik mee. Laatst vond ik al foto's van Ozaya en ik in 2019. Dat is ook, oh ja, dat was ook zo'n film toen je nog cultuurburger was. Dat stond Ozaya gaan op de achtergrond. Met zijn stekeltjes. Had ik toen nog groen haar? Nee, dat gelukkig niet. Maar jij hebt dus toen ook, want je moet volgens mij 11 of 12 zijn om mee te doen. Maar jij was toen echt 9 of zo. Ja. Maar toen wist je al van ja, ik wil dit wel gaan doen. Ja. Alleen Ik was even wachten totdat je zo... twijfelen. Ik vond het toen wel heel leuk, toen wou ik niet naar huis. Ja. Ik was 9. Dus toen jij 11 was, dacht je van ja, nu is mijn kans, nu moet ik gaan. Dus met Quensley samen een idee bedacht voor de show, voor het thema, maar dat is natuurlijk niet geworden. Dat was echt mooi. Kijk, gaan mensen dat kunnen... Of heeft Max jou gewoon overgehaald om toch mee te gaan? Ja, Max deed al een seizoen vol mij mee. Ja, precies. We komen zo meteen langs de Eiffeltoren. Waarom deed je toen niet meteen al mee? Nee. Eh bien, regardons la TFR, on va voir 5 jobs dorés. Ik geloof de school gewoon. Villages Ducks. Et puis l'autre là qui est comme ça, ouais, il y a Even kijken of ik de Eiffeltoren kan zien hoor. 5 gold Ja, daar is hij. De Eiffeltoren, achter op de puin. Een fotootje naar mijn moeder sturen. Kijk dan, wat een view. Wat een view. Ja, die jongens moeten trouwens ook podcasten. Ja, dan wil je alles, ons heel avontuur in Parijs nou terugkijken. We hebben afleveringen opgenomen voor vlogs, voor de podcast, we hebben shorts opgenomen. Het merendeel daarvan zal gewoon hier op Dit is geen podcast gedropt worden. Maar ook op het YouTube kanaal van Lost Box Media. De vlogs zullen gedropt worden op het YouTube kanaal van Lost Box Media. Dat zijn dingen die zal je gewoon in de beschrijving en zo kunnen vinden, dus die kunnen we allemaal terugvinden. Daar is hij toch. Dus ja, Daar is het. dat. Maar even terugkerend naar Parijs en Remont. Want er zijn natuurlijk aardig wat vergelijkingen die we gemaakt hebben. Bijvoorbeeld Palais Garnier met de Orangerie. Ja. Orangerie vind ik wel...
Waarom staat mijn Eiffeltoren en de TV-toren. Eiffeltoren en de TV-toren of de kathedraal, weet je wel, de eye-catchers. Alleen heeft de TV-toren niet heel veel bezoekers. Nee, Kan je er überhaupt op? ik ben er wel eens op geweest. Zo leuk. Ik heb het wel eens voor wiskunde, heb ik wel eens de hoogte van de TV-toren moeten meten. Dan ben je wel even bezig daarmee. Ja, maar dan moet Kan je... je toch gewoon googlen? Ja, dat mag niet. Je moest het wel met berekeningen doen. Dus dan moet je iets van tannes keer de hoogte. Sin, cos, tan. Ja, dat. Oh, wat leuk. En de sinus en de cosinus. Heerlijk wiskunde. La Tour Eiffel. Nice. The French icon, having claimed the Iron Lady. Vinden jullie het toch leuk die rond waar eerst waren zoals wat moet er nou op een boot? Nou, ik vind het er wel cool uitzien, weet je. Je krijgt toch wel een iets ander perspectief van de stad. Ja. Ik vind die rivier er niet zo heel vies uitzien. So 2 years to build it. Ja, hier is toen ook de Olympische Spelen. Hebben ze er uiteindelijk in gezwommen of niet? Ja. De burgemeester van Parijs heeft er toen toch in gezwommen voor de Olympische Spelen. Sommige mensen in protest gingen kakken, toch? Ja, dat is inderdaad echt, dat was een ding. Ik weet niet, hebben we dat in de podcast besproken? Dat was een website, volgens mij shitindescene.com. En daar kon je dan je woonplaats ingeven en dan berekenen die website wanneer je nou precies in de scène moest kakken, zodat met de Olympische Spelen jouw schijt voorbij kwam drijven. Het was echt top. Maar dat was inderdaad een heel protest tegen de triathlon van de Olympische Spelen in de scène. Waarom? Toen zijn heel veel mensen in de scène gaan poepen. Waarom? Funny. Maar waarom is er protest tegen geweest? Volgens mij omdat hij niet gezond is. Hoe heet dat? IP, HP? Nou, ik weet wat je bedoelt. Ja, gewoon de kwaliteit. De kwaliteit van het water was vrij slecht. Kijk, daar is hij toch? En toen heeft inderdaad de burgemeester nog helemaal van ja, hier, ik zwem erin, dus het kan gewoon. Thumbnail. Nice. Oké, dit is wel echt de famous way. Ik ga even filmen zo. Ja, dit moet even op beeld. We moeten even kijken hoor. When it was built, it wasn't popular at all. People were quite afraid of it, since nobody was used to it with that kind of structure, you know. So, Daar zijn wij bovenop geweest, jongens. Dat is ook een aflevering. Nice. Die gaat even in de papa's en de mama's. Ja, we hebben natuurlijk een groepsapp met onze ouders. Ik vind het echt een prachtig gebouw. Ik vind het ook echt mooi. Het is geen gebouw, het is een toren. Wat is het verschil tussen een gebouw en een toren eigenlijk? Zo'n toren is toch ook een gebouw? Nee, want wij zijn echt wel. Het is nog ook niet de tv-gebouw, het is de tv-toren. Toren is gewoon iets hoogs. Een toren is toch gewoon een voorbeeld van een gebouw? Nee, volgens mij is het wel echt anders. Nee. Maar bijvoorbeeld het hoogste gebouw, dus de Burj Khalifa. En dat is, ik vind dat geen toren, dat is echt een gebouw. Natuurlijk is dat een toren. Nee, het is een gebouw. Het is ook wel een toren. Ja. Ik ga het opzoeken. Nu wil ik het weten ook. Nee, er zijn echt verschillen. Nee, jij kan er echt niks van. Wat is het verschil tussen een gebouw en een toren? Telegraphy, radio waves, sorry. Television, weather forecasts. Het is wel een tv-toren, zegt die man net. Television radio waves. Dus dit is gewoon, de Eiffeltoren is de televisietoren confirmed. Je moet vragen, is een toren een voorbeeld van een gebouw? Ja, doe ik hierna. Ik wil even kijken wat hij zegt. Hier, je pakt toch niet allemaal andermans telefoon af? Vind je dat normaal? Oh, ik zit weer op de wifi van de Eiffeltoren. Ja. Die gaat echt ver. Die gaat echt ver. En réalité, si vous êtes assez solide dans votre jambe, c'est assez facile, vous Maar avez ik ga even op de 4G. 700 marches jusqu'au rez-de-chaussée, jusqu'au deuxième étage. Er geeft straling. Het belangrijkste verschil tussen toren en een gebouw. In een functie toren. Een toren is hoog, smal bouwwerk dat meestal ontworpen is voor specifieke functies zoals communicatie, zoals een zendmast, verdediging zoals een wachttoren of een uitkijktoren of een resideuze doelwijk. Een gebouw, laat mij je dit dingen... Laten we eens even aflezen. Een gebouw is een constructie waarin mensen kunnen verblijven of werken. Het heeft meestal meerdere verdiepingen met ruimte zoals kantoren, appartementen of winkels. Kort gezegd, een toren is vooral bedoeld om hoog te reiken met een specifieke functie, terwijl een gebouw bedoeld is voor bewoning of gebruik. Sommige structuren zoals de Burj Khalifa vervangen deze grens, omdat ze zowel een toren als een gebouw worden genoemd. Oké. Nou, nu ga jij. Valt
een toren onder de categorie. Waarom ChatGPT jullie dit? Ja, hij deed dat, dus doe ik Dus dat ook. sneller. Ja, maar Ik ben vaak met snelle vragen. Ik ben eerst googelen, maar tegenwoordig echt AI, man. Ja, maar wie zegt dat chat het goede antwoord geeft? Ja, een toren valt technisch gezien onder de bredere categorie gebouw. Zo, punt Nou, gemaakt. lolly. Ja, Eigenlijk wel. gaan we nog een soft ijsje halen? Oeh. Is er nog iets echt Frans dat we nog niet gegeten hebben deze vakantie? Nou, we hebben nog geen slakken gehad, nee. Dat hoef ik ook niet. Ik hoef ook niet per se slakken, nee. We hebben allemaal een crepe gehad. Crêpe hebben we niet gehad. Ik heb een crepe gehad. Ik niet. Die hebben ze hier. Op de boot. Echt? Ja. Crepe review? Zal ik eens even wat te eten gaan halen? Oh, Ik nog niet daar. Ik geloof dat je dan wel echt naar dadelijk komen we langs het... Nou, probeer maar gewoon daar. Wat is dit nou eigenlijk tegenover de Eiffeltoren? Aquarium. Ook. Nee, maar dit gigantische gebouw. Ik dacht, Een ander aquarium. ik dacht dat dit een museum was. Oké. We waren dus in het aquarium. We hebben karpers geaaid. Ja, man. Die dingen waren, dat was echt unreal. Nou, dus hij gaat eens even... Oké, ik klap en dan hebben we ineens crepes. Ze hadden geen crepes aan boord. We hebben deze Deze voedsnacks. En dat ruikt echt naar voeten. Van ruikt. Hoezo? Dat ruikt gewoon naar camembert. Is het kabeljauw? Camembert. Oh, nee, het is camembert. Dat vind ik ook smerig. Je moet toch niet geur weg denken. Hebben jullie wel die rondvaart gedaan? Nee, De voorstad? nee, nog nooit. Is er een rondvaart? Ja, even bij de voorstad, die boot. Wat is de volgstad? Die boot. Die witte boot. Wit met rode boot. Waar Sinterklaas altijd mee Er aankomt. zitten altijd bejaarde mensen op. Lijkt me eigenlijk ook wel leuk. Maar ik weet niet waar die overal langs gaat. Maar als je kijkt, nou, Parijs kan je een mooie rondvaart doen. Maar Roermond ook. Wat? In Parijs kan je een mooie rondvaart doen, maar Roermond ook. In Parijs kan je een toren bezoeken. En in Roermond kan je de dingen beklimmen. Niet elke dag trouwens. De eerste zaterdag van de maand. Als je de Cataract kan bezoeken. Iedere eerste zaterdag van de maand tussen juli en augustus, tussen maart en oktober of zo. Oh, ja, dan kan je op de toren inderdaad. En maar bijvoorbeeld, dat wist ik, kwam ik ook laatst achter. Kijk, Parijs heeft natuurlijk de catacombes. Maar in Roermond heb je ook een soort bunker-achtig systeem. Een soort tunnelsysteem. Klopt toch? Roermond heeft ook ondergrondse tunnels. Nou, Aardig wat, sterker nog. kijk, dus Roermond heeft ook wel alles, maar gewoon op minder grote schaal. Ja. The symbol of art, science, combat and war between France and Russia. Deze is wel Voilà, minder c'est le fel. symbole de l'art, de la science du combat et de la guerre entre la France et la Russie. And Maar jongens, once again, have a look at the majestic entrance. zouden jullie in of the Parijs Great willen Palace. wonen? You'll find just in front of it its little brother, Nou, de laatste the ook wel. little palace. Le Grand Palais et le Ligt Petit eraan Palais. That's how we waar call in it. Parijs zou jij willen wonen? Et du coup, à gauche, on a le petit frère du Grand Palais. In de kelder. Juste en face du Grand Palais, le petit. Ja, in die we zullen Nee, nog maar even, wel- hoe lang zou je, denk je, echt in die kelder kunnen verblijven? Tot je echt helemaal zat Alors, van on wordt. revient sur la Concorde, on part into the Concord Square, we can realize it with its oldest Ja, toch wel? the Denk je dat je na een tall jaar obelisk, helemaal klaar bent? Standing straight Nee, like ook a niet. the obelisk of Luxor. Ik denk toch wel heel lang. Ja, en waarom? It exists since Waarom niet? 33 Ook het, centuries. maar alleen of met iemand of Maakt niks uit. met ons? Ja, als jij er bent niet. Voilà, la Concorde is de retour à la place la plus Ja, grande het ding de is Paris, on la inderdaad, connaît avec wij ce zitten obélisque heel Luxor. dicht bij Le plus vieux metrostation monument Republiek. français, bien sûr, En eigenlijk kan je daar vanaf Paris, daar alle kanten op, dus Ça, dat is c'est wel la echt scène. top. Bon, Ja. celle-ci, c'est assez Dus controversé. ook denk ik een beetje in die wijk. C'est un indice que l'obélisque Want je Luxor zit fut volé en par les overal Égyptiens. dichtbij. Bah, écoutez,
Sowieso op Ja, bijvoorbeeld. of gewoon bij de Eiffel toch? We zijn we toen een keer. Je zou ook bijvoorbeeld makkelijk naar de Rotterdam kunnen lopen. Als geld geen rol speelt, zou ik wel op de top van de Eiffeltoren willen wonen. Nee, dat hoeft niet van mij. Dat is gewoon echt onpraktisch. Ja. Stel je voor, je hebt haast of zo. Dat wel. En je moet even naar onder. Gewoon een snelle lift. Bungee jump. Misschien wel. Nee. Maar sowieso echt in druk, crowded gebieden is gewoon een beetje onpraktisch. En een auto moet je hier ook. Denk je dat iedereen hier een auto heeft? Of denk je echt gewoon dat mensen hier wonen ook gewoon Alleen met de puur metro. met het OV doen? Of zo'n... Ik denk dat ze heel veel met het OV zullen doen. Weet je, dus hier gewoon heel goedkoop. Oké, daar heb je de naam. Place de la Concorde. De KFC. Ik heb geen KFC gezien hier eigenlijk. Jawel. Jawel, bij ons in de straat. Ja, we hebben echt letterlijk bij ons in de straat. Dat is toch 5? We hebben ook een KFC zitten. Burger King? Zit er ook. Dat zit inderdaad in die straat waar je echt alles had inderdaad. Popeyes inderdaad, Mac zat daar. Dat was echt top. Dat is echt top inderdaad. Oh. Ja, Ik zou wel bij Montmartre willen wonen. Ja, In dat wijkje. nu je dat inderdaad zegt. En ook met al die trappen. Denk je dat je dat aan kan? Het risico van het vak. Risico. Ja, ik wel. Quite trash, the French word. Oh, die trappen, daar ben ik wel echt een beetje gek van. Not anymore. Vandaag gaan we in de On the catacombe. right there is a building with a green dome. Ja. That is the Legion of Honor Palace Housing Dat is the wel Legion heftig. of Honor Museum. Here's my question. 6 miljoen skeletten liggen daar in de Looks catacomben. like another building. En vandaag gaan we Skeletten ook, of losse botten, want dan zou je hem nog Of the Atlantic Ocean. zoveel kunnen meervoudigen. Exactly. vandaag over de waren hele- we ook in de Palais Garnier. Dat is ook al leuk, maar we konden niet de zaal in. Nee, de zaal was helaas dicht. Maar we hebben wel box 5 gezien en zo. En dan zei je Phantom of the Opera Soccer, Phantom of the Opera Magneet, Phantom of the Opera Book, Phantom of the Opera... Alles van de opera. Pin. Dat was het. Ik heb nog een pin. Heb je niet de trui gekocht? Nee. Wel Wel getwijfeld, maar... Wat? Misschien moeten we even wat mensen bedanken. Wat denk je? Ja, doen we. Dankjewel. Maakplaats. En vooral dankjewel Gino. Die ons helemaal hier doorheen heeft gesleurd. Onze prins op het witte paard. Ja, en Die echt gestreden heeft voor ons. dankjewel gemeente Mond. We zijn je eeuwig dankbaar. Ja, gemeente doen we het bedanken. Dankjewel ouders. Onze ouders die dit Allemaal een fantastisch. goed idee vonden. Dankjewel aan jullie die dit kijken. Sint-Lucas voor de gear, mijn school. Dankjewel aan Carhartt voor mijn rugzak. Dankjewel aan Brandy Veldfeest voor dit t-shirt. Dankjewel Jannik voor deze jas. Dankjewel aan Carlos voor het Dankjewel sowieso sponsoren. nog Jannik voor het helpen. Oh ja, van de teasers. Ja. En Carlos voor ons even geld geven. Het sponsoren van de microfoons. Ja, Dank jullie wel daarvoor. Dus bij deze. Vonden jullie dit nou leuk? Vonden jullie dit nou niet leuk? Maakt niet uit. Gewoon even abonneren, gewoon even liken. Dit was onze laatste podcast Moeten we dit vanuit vaker Parijs. Like en subscribe. Ik wil eigenlijk wel weer terug. Ik ben er nog steeds, maar ik wil wel weer terug. Ja. Ja. Vond je dit nou leuk? Gewoon even abonneren. Kijk even de vlogs, die zijn top. Kijk de vlogs, kijk de shorts, volg ons en dan zien we jullie heel graag in de volgende aflevering van Normaal. Dit is geen podcast, gewoon weer de ouderwetse formule. Zet in de comments plekken waar we heen moeten gaan. Dank jullie wel voor het kijken, dank jullie wel voor het luisteren, dank jullie wel voor het aanhoren van ons gezeik en dan heel graag tot de volgende. Au revoir. Les Paris-Brest qu'on avait aujourd'hui, etc.